De komende week is het Vredesweek. Dat is in het leven geroepen samen met Pax, met de Vredesbeweging. En in Almelo hebben wij een ambassade van vrede, waar heel veel mensen aan meedoen. En wij organiseren dus in de Vredesweek een aantal activiteiten om onder de aandacht te brengen dat er een heel sterk verlangen is naar vrede. En daarom hadden we vandaag weer een Walk of Peace. Vorig jaar kon die helaas niet doorgaan. Nou, dit jaar hebben we de draad weer opgepakt. En ik moet zeggen, het was echt een hele, hele mooie, troostende dag. In de wereld zijn vermoord, vervolgd, zelf hebben gepleegd, omdat ze toevallig Jood waren, Roma, Sinti, zesstrijder, Roma getuigen. In andere woorden, ze had iets wat niet hoorde volgens het Duitse nazi-gedachte. Ze zijn vervolgd, niet om wat wie ze waren of wat ze waren. Ze waren Jood in dit geval. Vier Joodse mensen. En dat vond ik ook mooi vandaag, ook in de toespraken, dat vrede wordt heel vaak gezien in een grote verband, de wereldvrede. Maar we zijn er toch wel ook van doordrongen dat de vrede heel dichtbij, bij jezelf, in je eigen community, in je eigen stad, dat het heel belangrijk is. En hoe doe je dat dan? Hè? We hebben het over een inclusieve samenleving, een samenleving waar ieder mens telt. En we zeggen het zo makkelijk, hè? Inclusiviteit. Maar hoe doe je dat nou? Hoe doe ik dat nou? Hoe doen de bewoners in Almelo dat nou? En dat is een vraag waar we met elkaar bij stil hebben gestaan. En ja, ik denk als we maar naar elkaar om blijven zien, naar elkaar blijven luisteren, elkaar het woord geven. En dan moet daar toch een oplossing voor zijn dat we hier met elkaar vreedzaam kunnen samenleven.